Hartje Gemert was op zondag 9 september de gastgever en decor voor de 38e Gemert Mert. De jaarlijkse happening die vele duizenden bezoekers trekt. Meer dan 200 deelnemers uit de gemeente Gemert-Bakel deden hun uiterste best zich op een mooie manier te presenteren deze dag. Het stoere Dingenplein, het Ridderplein, was de plek waar een spectaculaire BMX Jump Into The Future show en een skating Mind Gap show werden gepresenteerd. De technobiel van Otibus was wederom groot aanwezig, zodat geïnteresseerde bezoekers kennis konden maken met de techniek. Maar ook de presentaties Alles is Techniek en Verkeer Gemert-Bakel hadden een prominente plek op het Ridderplein. Omroep Centraal Radio en TV bestaat dit jaar 30 jaar. Het was ook de reden dat men groots aanwezig was met live-uitzendingen en een podium waar lokale artiesten zoals Ben Spierings, Marianne van der Vin, Noah Groene, Simone Slegers en Ivo van Rossum hun talenten toonden. De liefde van je vrienden helpt ook al. Sometimes when I hear your name. Ja, alles gaf ik jou, zelfs mijn gevoelens, die eerder niemand deelde met een vrouw, de warmte die ik... Schouting met die Brothers had een brug gepionierd waarop de bezoekers een oversteek maakten naar de kasteeltuinen en die ook druk werden bezocht. De 77e Fokpaardendag werd op een weiland bij het kasteel gehouden, maar ook de politiek uit Gemert was deze dag present met diverse stands. Voor de Sint-Janskerk waren de goede doelen uit Gemert neergestreken met een actief programma voor zowel jong als oud. Verder was er straattheater, modeshows, marktkramen en de winkels waren geopend. Gemert-Bakel presenteerde zich deze zondag weer op zijn best.